het ging vandaag bij heel veel mensen op heel veel werken en in heel veel gezinnen thuis over Piet Huizentruid. Mm-hmm. Ja. Ja, absoluut. Hè. Een paar jaar geleden is hij vervangen op VTM door Sophie Dumont, de nieuwe televisiekok van VTM. En Piet Huizentruid heeft het daar nog altijd bijzonder, bijzonder moeilijk mee. En dat heeft hij afgelopen weekend liever laten horen in het programma op Radio 2, dat het hem nog altijd zeer diep zit. Want hij maakt een vergelijking die niet echt sportief te noemen is. Dat hij ook niet, dat is niet goed over nagedacht. En ja, Fresh, we zullen het nog eens één keer laten horen. Je hebt het waarschijnlijk al gehoord. Ik ga het nog eens één keer laten horen wat Piet Huizentruid dus zegt. Het gaat eigenlijk over Sophie Dumont. En dan zegt hij dit. Ik vind, je moet niet Lionel Messi veranderen door FC Poelkapelle. Aha. En je ligt met een hersentrombose in het kliniek. Dus dat vind ik not done, maar wat. Het is gebeurd en dan ga ik daar niet meer over spreken. Ja, maar we moeten het er toch wel eens even over hebben, vind ik. We gaan daar niet meer over spreken. Dat is wel heel gemakkelijk gezegd. Wat je nu vindt van Sophie Dumont, het kan me allemaal niet schelen. Maar ook heel bescheiden dat Piet zich natuurlijk ook wel Messi noemt. Ja, dat ook wel. Maar goed, of je nu Sophie Dumont een goede tv-chef vindt of niet, dat is toch geen reden om FC Poelkapelle te gaan beledigen. Want het werd hier niet gebruikt als een complimentje. Mm-hmm. Iemand van FC Poelkapelle. Nee. Zo werd het niet gebruikt. Het was hier wel degelijk als een soort van scheldnaam of zo. Volgens mij van FC Poelkapelle. En dat vind ik niet oké. Okay. Want in Poelkapelle hebben ze enkele fantastische voetbalploegen. Zoals bijvoorbeeld FC De Coalmijn van Poelkapelle. En ik heb Peter Vertomme, verdediger van FC De Coalmijn, aan de telefoon. Peter, een heel goedenavond. Goedenavond, Peter hier. Klopt, ja. Mijn beste Peter, wat vond je ervan toen jij die woorden hoorde van Piet Huizentruid? Nu, we moeten zeggen dat het al de eerste keer niet is dat we dergelijke uitspraken hier in Poelkapelle moeten waarnemen. Is het echt? Maar inderdaad, ja. Piet Huizentruid vertelt inderdaad dat Messi niet moet veranderen door FC De Poelkapelle, ja. FC De Coalmijn en ons zowel. Ja. Waarom dat ze die vergelijking doen, waarom dat zo denigrerend is voor ons, wij weten het zelf niet. Het is niet dat wij hier kunnen vergeleken worden met bijvoorbeeld de Zuid-Kampioenen. Ja. Wij hebben inderdaad een voetbalploeg die bij de veteranen speelt en die in het verleden, een vijftal jaar geleden, kampioen was in de reeks. Kijk, die vergelijking houdt niet op. Nee, dat is echt we weten het zelf niet, dat klopt. Waarom dat dat denigrerend is voor Poelkapelle en dat het zo goed in de oren klinkt. Ja, dat is echt erg. Maar Peter, je zegt wel, het is niet de eerste keer dat het gebeurt. Het is waar, jullie zijn er nogal bij gesleurd. Ja, een periode terug, een aantal jaren terug, was het inderdaad ook trainer Verbiest, ja. Van der Biest, ja. Van Oostende, die ook vertelde van dat ze toch niet goed draaide. En dat hij zei van, we spelen tegen Gent, niet tegen Poelkapelle. Wat zeg! Dus, nog een keer in die richting. Een tijdje terug was het Frankie Durie, die ook in een persartikel vertelde van, dat was toen nog met Spets Salou, die ex-spets is van Club Brugge en ja. Velde, dat hij zei van, als hij dat niveau maar haalt, kan hij gaan spelen bij Nee, dat is niet oké. Okay. Dat vind ik echt niet oké. Okay. Want waar halen ze hun informatie in godsnaam? Ik bedoel, om maar een voorbeeld te geven. Afgelopen weekend hebben jullie een match gespeeld. Wat was de eindscore van die match? De eindscore was 2-3. We moeten wel zeggen dat we dit jaar een aantal spelers hebben die op pensioen zijn aan. Ah, ja. Dus 5 jaar terug zijn we kampioen gespeeld. Nu had het ietsje moeilijker. Dat staan we inderdaad onderaan de rangzicht. Want er zijn 3 reeksen. Dus... zo slecht is het nu ook niet. Hè. Nee, maar er zijn altijd ups en downs in de voetbal. Dat weet elke goede ploeg. Voilà, zo is dat. Ja. Maar heb je enig idee waar het vandaan komt? Waarom net FC Poelkapelle er altijd wordt uitgehaald? En waarom dat Piet Huizentruid de vergelijking maakt met Poelkapelle? Ja, wij kunnen er ook niet aan doen dat hij afgedankt wordt bij VTM en dat bijvoorbeeld Sophie Dumont een betere huiskokin zou zijn dan hem. Ja. Waarom dat hij Poelkapelle bijhaalt, wij weten het echt niet. Eigenlijk zou die vraag moeten stellen worden aan hem. Het is waar, dat is een vraag. Absoluut, die ze vraagt. Hij is ook een West-Vlaming natuurlijk. Misschien dat hij toch een zekere band heeft met jullie ploeg. Ah, ja. Wij hebben hem hier nog niet gezien in Poelkapelle. Mag ik er langskomen? Ja, mag ik er een keer doen. En dan is het niveau gaan inschatten. Ik gok dat je misschien eens moet vragen of hij de volgende mosselavond niet wil koken of zo. Misschien kan het wel iets geregeld worden. Dat zou een teamprestatie kunnen zijn. Dat zou niet slecht zijn. Maar laten we vooral ook met z'n allen gewoon afspreken dat we FC Poelkapelle nooit meer gebruiken als een soort van scheldwoord. Wij zijn fan van FC Poelkapelle. Allee, FC De Coalmijn in dit geval van Poelkapelle. En we wensen jou al het beste en de hele ploeg. Peter, salut en tot de volgende keer. Hè. Heel vriendelijk, dank u wel. You. Make us cute.